Dit is de Audi Q4 40 e-tron. In deze video ga ik op zoek naar het rijbereik in dagdagelijkse rijomstandigheden. Ik ga de range eerst uittesten op de autosnelweg om zo het minimumbereik te weten. Dan ga ik nog een tweede test doen in de stad aan lagere gemiddelde snelheden om zo het maximale rijbereik te kennen. Ik wou ook graag weten hoe lang het duurt om de batterij op te laden aan een publieke laadpaal. De Audi Q4 40 e-tron heeft een WLTP-rijbereik van 520 kilometer. Hij is voorzien van achterwielaandrijving en heeft een vermogen van 204 pk. De netto batterijcapaciteit is 77 kWh. Ik ga eerst het rijbereik testen op de autosnelweg. Er is ook een klein stukje sportieve rijden op landwegen in dit traject. Het doel van dit onderdeel van de test is om het minimumbereik te weten door de Q4 te testen bij hogere gemiddelde snelheden. Bij het begin van de test is de batterij volledig opgeladen tot 100%. De range-indicator staat op 341 kilometer. Het eerste stukje van de rit is 116,9 kilometer rijden tegen 120 km per uur op de autosnelweg. De batterij is nu gezakt naar 70% en het gemiddelde stroomverbruik is 20 kWh. Ik ga de inschatting van het rijbereik baseren op het verbruik en de netto batterijcapaciteit. Het totale rijbereik op basis van dit verbruik is 385 kilometer. We zitten al meteen boven de range die geschat werd door de range-indicator. Ik ga nu de autosnelweg verlaten om wat sportiever te gaan rijden op landwegen. Dit stukje was 45 kilometer en het gemiddelde verbruik van 20,3 kWh is slechts een beetje hoger dan op de autosnelweg. De batterij is nu gezakt naar 57%. Het totale gemiddelde stroomverbruik is 20,1 kWh en het geschatte rijbereik is gezakt naar 383 kilometer. Nu gaan we helemaal terugrijden via de autosnelweg. Ik heb op de terugrit 168 kilometer over de autosnelweg gereden en het gemiddelde verbruik voor dit stuk was 18,7 kWh. De batterij is nu helemaal gezakt naar 15%. De totale lengte van de rit is 330 kilometer. Het gemiddelde verbruik is 19,3 kWh. Het definitieve rijbereik is 399 kilometer. En dat beschouw ik als het minimale rijbereik van deze auto. Verder in deze video gaan we de range testen bij lagere gemiddelde snelheden, maar laat ons nu eerst de auto opladen. De publieke laadpaal met AC of wisselstroom heeft een vermogen van 22 kW, maar de boordlader van de Q4 heeft een vermogen van 11 kW, dus dat is wat we zullen krijgen. In het begin gaf de auto aan dat het 5 uur en 55 minuten zou duren om op te laden. Uiteindelijk duurde het 6 uur en 25 minuten om volledig op te laden van 15% naar 100%. Voor de volledigheid wil ik ook vermelden dat je ook kan snel laden tot 125 kW met DC of gelijkstroom, maar dit heb ik zelf niet getest. Laat ons nu het rijbereik testen aan lagere gemiddelde snelheden in de stad. Ik wil zo het maximale rijbereik te weten komen van de Q4. Laat ons kijken naar mijn resultaten. Ik heb de batterij leeggereden tot 71% om zo het gemiddelde verbruik te weten te komen. Op die manier kan ik een inschatting maken van het totale rijbereik. Ik ben gestopt bij 71%. Omdat het gemiddelde verbruik niet zoveel verschilde bij de laatste meetpunten. Bovendien duurde het meer dan 4 uur en een half om de batterij leeg te rijden naar 71%. Op basis van een gemiddeld verbruik van 15,8 kWh bedraagt de range 487 km in de stad. Als conclusie kan ik zeggen dat het rijbereik van de Q4 40 e-tron ergens tussen de 399 kilometer en de 487 kilometer ligt, gebaseerd op vergelijkbare rijomstandigheden. Ik wil er wel op wijzen dat de weersomstandigheden tijdens de test niet optimaal waren. Het was de hele tijd aan het regenen en de temperatuur zakte soms tot 16 graden. In betere weersomstandigheden lijkt het mij wel haalbaar om in de stad ook aan een rijbereik te geraken van 520 km WLTP. Ik heb namelijk ook de Skoda Enyaq getest in betere weersomstandigheden en ik kreeg toen verbruikscijfers van rond de 14,3 kWh in de stad. Ik hoop dat ik vragen heb kunnen beantwoorden die jij misschien had bij deze auto. Als je nog meer wil zien van deze testwagen, ik heb ook een testritvideo gemaakt die al online staat. Ik ga ook een vergelijkbare video maken met een test van het rijbereik van de Skoda Enyaq en de ID.4. Abonneer je op mijn kanaal voor toekomstige video's.